Gone. Alright, hey, shalom, shalom, shalom. First and foremost, before I want to start with this lesson, as always, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abanawa, Allahayanawa, YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI, BAHASHAM RAKAKWADA SHALAMAT. And I also want to give double honors, double salutations unto the head apostles and elders of Great Millstone, GMS that are ruling well, men that are worthy of their double honors and peace, and much salutations unto the hopeful elect Akim out there that are pushing and spreading this word in truth and in sincerity throughout the four corners of the earth. Shalom, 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 and much love unto your beloved Akim out there. Shalom. Salakia. Khan. So, I'm the brother Yakal, coming back with another lesson through the spirit and power of YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI, BAHASHAM RAKAKWADASH, to edify the elect, And in today's lesson, alright, I want to talk about the people of the Lord, alright, that lack knowledge, because a lot of them are lacking knowledge, man. Alright, a lot of them are, they lack knowledge and they don't want knowledge, man. Alright, because YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI has his prophets out there on the street corners preaching, alright, bringing out wisdom, knowledge, and understanding. But a lot of these Israelites, they refuse to, receive that knowledge or to hearken unto the words of YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI. Alright, so the Spirit hit me, to talk about this, Lord, so it's edifying. So without any further ado, I'm going to change the language and talk to the people in the Suriname language so that they can understand and be edified. Kan, so hey, shalom, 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 brother Nangasa. Okay, mina brother Yakal, and we kumaka nga wani, nga akrakti, nga spirit, famoro hiwa nga wanso we kargado, in trune na Yahawah. In het Hebreeuws zie dat in verzoon, wanso we kar Jesus Christus onweten, in trune na Yahawashai, in het Hebreeuws. En we kumaka afkomen edifying lesson. Alright, voor bouw geloof op voor de wanse ebribi. Zo weet je, want we doen de lessons, we wanse ebribi. Dan gaan we doen de lessons, we voeden deze kapu, voor Adawan Yahawashai. Je ziet, dan lijkt van Adawan Yahawashai, bij commandeer Petrus. Je zou weten, bij actie Petrus, heeft Petrus lobaman. Alright, bij het release. Je zou weten, en Petrus sasor Adawan Yahawashai tak aya. Je zou weten, amalop Yahawashai. Amalop Adawan Yahawashai. Isabi, da Adawan Yahawashai, sasora man van tak, hey, if you love me, da yabi voeden des kap of me. Isabi da. En voeden des kapu ne betekent tak, hey, isabi da. Letterlijk, fugi des kapu nyang, of je letterlijk kapu nyang, nee. A voeden des kapu na tak, we voeden de hopelijk gekozen sa ebribi in YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI. En dan vast van we voeden ding. En dan gaan we to spiritueel. Je ziet op. Omdat Yahawashai zelf betekent Satan van tak, libisma of man shall not live by bread alone, but by every word of the Lord. Sabi dat? But by every words that cometh out of the mouth of YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI, man. Dus een woord to die spiritueel. Je sabi dat, imshelek watra in de spiritueel als voedsel, je sabi dat. Brede. Alright, dus daarom ik we doen de lessons. Je sabi dat. Voor bouw geloof op voor de bribi, man. Alright, so that they can get edified, man. Je ziet toch, dus de video samiwan, abra samiwan takina, abra a volk van moro hi wan sa. Wall of deng. En mankeer kennis. Oké. En a kennis sa dingen mankeri, na a kennis voor YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI e woordu. E wani. Walo voor de Israëlieten die na die na kennis voor woord voor YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI. En no one a kennis voor YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI. Oké? Dus dan moet je zien gunu. In het boek of Hosea hoofdstuk 4 versie 6. This is the book of Hosea chapter 4 and verse 6. It says, My people are destroyed for lack of knowledge. Because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy power, I will also forget thy children. In the NLT it says,
my people are being destroyed because they don't know me. Since you priests refuse to know me, I refuse to recognize you as my priest. Since you have forgotten the laws of your power, I will forget to bless your children. Okay, dus basically Yahawah Bahashem Yahawashi is de Israëlieten die vatak ze zijn gewoon vernietigd. Reden waarom? Omdat die mankeer kennis. En soort kennis die mankeer, die kennis voor een woord voor Yahawah Bahashem Yahawashi. Je ziet, en voor die mankeer kennis dat hij, waardoor die vernietigt helemaal de broeia. Is dat weer een model, of de Israëlieten een fuck op ego. Omdat die mankeer kennis voor Yahawah Bahashem Yahawashi een woord toe. Alright? En de enigste was ook kennis voor Yahawah Bahashem Yahawashi een woord toe. Naar de uitverkorenen voor de Israëlieten. Maar voor de rest zijn op part voor de uitverkorenen. Zij zijn helemaal vernietigd. Je ziet dat. Alright, omdat die mankeer kennis voor Yahawah Bahashem Yahawashi een woord toe. Je ziet dat. It says, because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Je ziet ook dus, morgen tak van, omdat Walo voor de Israëlieten is dat we reject in kennis. Alright. De pot in kennis nou wasi, de nou gehoor na in kennis of in woord toe. Morgen wat ik ook doen, als ze ook doen, en we reject ding. Je ziet dat, en we stoten, of stoten de af. Of bisa bida pus deng wasi omdat de Israëlieten wel of ding pus eeuw toe wasi na so ook toe amori ma Yahawah Bahashem Yahawashi o pus deng wasi bisa bida. Alright, gide wansa pus Yahawah Bahashem Yahawashi word toe wasi. Alright, it says I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Shito kamori wou reject, de wansa reject in, de wansa stoot af, of de wansa stoot weg. So Yahawah Bahashem Yahawashi ook toe, o stoten, de wansa nou arki, nou wasi, o pus de gwa wasi. Sabi dat? Want zolang je nou gehoor na woord voor Yahawah Bahashem Yahawashi, na mori, wa je pus gwa wasi. Sabi dat? Like, aan de interserie, like a woord voor Yahawah Bahashem Yahawashi, nee interserie, je wilt niets mee te maken hebben. Nou, wat ga je dan denken? Amori, want zijn model ook komt je toe, ook kleuren komt je. Pe o reject you o pot you na wasi tu. Lek fa ye pus e woord tu gwa wasi na so ook tu engo pus you gwa wasi. You see? I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me. Tak uno man de wan psabito de wan dat sa reject amore wan man de priesters gi Yahawah Bahashem Yahawashi. You see? It says, thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy power. En all of the Israëlieten die na die vergeten alle de wetten voor Yahawah Bahashem Yahawashi, maar mori wan rise of prophets. Je sabi toch, consoording de wetten. Je sabi na de regels voor Yahawah Bahashem Yahawashi, maar dan nog wel of de Israëlieten ne kisaf gehoor na dati, de nou arki of de nou jere de wetten voor Yahawah Bahashem Yahawashi. Leg hier de wa jere de wetten voor a government. Ziet toch, ze kiezen eerder voor de regering dan voor Yahawah Bahashem Yahawashi. Of zo, dat jake na ekta, jake lack understanding, jake lack knowledge, man. Trouw ik worship, ik dien afkodri, naf zo dat na orshi, wal of de Israëlieten, mankeer kennis. Want if de baba kennis voor Yahawah Bahashem Yahawashi, sowieso de mogen doen dat. In the first place zouden ze dat niet gaan doen. Shito. Ja, toch, like voorbeeld van unusap Yahawah Bahashem Yahawashi u op in kennis, uno go worship afkodri. If you go worship afkodri, naf sorry tak je mankeer kennis ina ba kennis voor Yahawah Bahashem Yahawashi. Want if je bij abeng, zou je dat niet doen. Salakja. Snap je? If je bij abeng, zou je dat niet gaan doen. Okay? It says, I will also forget thy children. Dus basically, na gewoon like, hey, you know what deal na mi? Yahawah Bahashem Yahawashi ook to no deal na you. You know what deal na Mori was if no deal na you. You see?
Iwan gihoor na woord voor Yahawah Bahasham Yahawashi, amori wa ook toe gihoor na you. Maar if you no wan gihoor na woord voor Yahawah Bahasham Yahawashi, nee, denk amori wa gihoor na you. Bijvoorbeeld kutak yo begi, maar ine gihoor serif in amori wan. Dat yo denk tak te yo begi na amori wa yere yo gebed. Nooit een dag. En Euroko. Je ziet het. Dus all of the people voor Yahawah Bahasham Yahawashi, zijn de Israëlieten, they are destroyed for the lack of knowledge, man. Sabito, all of the klarikba, omdat die naba kennis voor Yahawah Bahasham Yahawashi. Shito. Alright. Dus dit bidit op mijn spirit voor beetje kon afvisie, sabito. Alright. Kom close out ng laatste precept in boek of Jesaja, stuk 3 kuluku. Alright. Kuluku, bear with me. Nee, zal ik ja. Nee, Jesaja stuk 1, versie 3. Kan. Zie. This is the book of Isaiah, chapter 1 and 3. Isaiah stuk 1, versie 3. It says, the ox knoweth his owner, and the ass his master's crib. But Israel doth not know. My people, you see, I go back, my people, na Samson's families in Hosea stuk 4, versie 6. My people are destroyed for the lack of knowledge. And ja, sorry, bakatak but Israel doth not know. My people doth not consider. Hishto. Nafsuguru tak a people voor Yahawah Bahasham Yahawashi. Na de Israëlieten, omdat ja sorry duidelijk, but Israel doth not know. Nafsuguru tak na de Israëlieten na amori wa en people en Walo deng en mankeer kennis. Ze zijn vernietigd omdat ze geen kennis hebben van Yahawah Bahasham Yahawashi, zijn woord en zijn wil. Shit. Alright, dus ja sorry tak wan cow of wan ox asabe basi. Isabito, asabe eigenaar. Alright. En wan ass, sana wan donkey. Isabito, wan boerichi. Sabe en basi ook toe. Asabe horen thuis. Alright. But Israel doth not know. My people doth not consider. Dus nafsoru ook toe van dat vernietig Israël die Walo ding. Met uitzondering van de uitverkorenen. Maar of zo van de Israëlieten. No sap Yahawah Bahasham Yahawashi. Van de las helemaal. En je hebt wel of de ook. No, arkeer. Ze willen gewoon geen gehoor geven. De no arki serieus na de woord voor Yahawah Bahasham Yahawashi. De no acknowledge Yahawah Bahasham Yahawashi serieus. De no take ting. Serieus voor gehoor na de woord voor Yahawah Bahasham Yahawashi. Sa de prophets, de profeten, etchakuna visi. Dus daarom ik schreef dat but Israel doth not know. All of the Israëlieten no sabi. They no sabi Yahawah Bahasham Yahawashi. A kou sabi basi. Isabi to. A burichi sabi basi. A sabi en tampe. A sabi horen thuis. Maar de Israëlieten wan no sab den basi. They no meaning. They no sab den gado. They no sab den pa. Alright, which is Yahawah Bahasham Yahawashi, man. You see? Maar lees in de NLT. It says, even an ox knows its owner. And a donkey recognizes its master's care. But Israel doesn't know its master. En sumana a master, of na de Israëlite master, Yahawah Bahasham Yahawashi. Daarom ik wel of dingen go ambegi afkodri, trawe go with the Jesus, trawa gado, anana, kedwa po, ang walo watrasani, disi dati so. Isabito, Israel wano sap sumana den gado, den true power. Daarom ik kan zomaar Yahawah Bahasham Yahawashi. Rise of the prophets in the last day. Of course, swording the power. The true power. Which is Yahawah. In the name of his beloved son Yahawashi. And that na den true name. Yahawah and Yahawashi. And no one enkri anana. No one enkri kedwama. Of kedwa pong. Ang awalosot pong. Of isabito. Next po di sandati. Alright, unu gado and God of the Israëlieten sana nengre buskondre tidena di en truning in het Hebreeuws na Yahawah. En dat betekent awansa de. Want gado de mauneshing ma ade. Sabito, awansa de awansa besta. Dat nasamori wan neng Yahawah in het Hebreeuws betekent. Isabi? En de enige geboren zoon neng ano Jesus Christus, ano Joshua, ano Yashaya. Sabito, en a boy van Mori want troening in het Hebreeuws na Yahawashi. Dat betekent awansa o redden. Je ziet, en suma o redden,
de Amokombaka, de Israëlieten. Want volgens de Bijbel is redding alleen bestemd voor de Israëlieten. Bestemd of beschikbaar voor de Israëlieten. Sana de zogenaamde Nengere of Negers, Bosland, Kriolen en inheemsen. Je ziet toch? Dus dat na den troening. Yahawah, zij betekent awansa de. En Yahawashai, zij betekent awansa redder of redder. A redder, dat betekent de naam van de enige zoon van God. De redder, hij redt. Yahawashai, dat na zij betekent. Omdat hij een redder. Sabito, ning a betekenis unom silek wan ning na wan gewoon sani. Ti ap wane of ti wane im saptak ane voor you op een betekenis. En in de meeste gevallen is het dat je live up to that name that you have. Je ziet toch? In de meeste gevallen te op wane of wanneer voor een libisma takwan san abrayu. Lekva unu Lord Yahawashi. Amanenge betekent redder. En werkelijk, amanenge pas na amang omdat amana wa redder. En amo kombaka fuko redder de Israëlieten. So ook toen amoro hiwang. Anenge pas na amoro hiwang. Hij is awansa de awansa e besta. En amori wa altijd besta. Amori wana inosto na noa begin na noa kaba. Hij blijft er voor altijd bestaan. En dat is wat zijn naam betekent. Zo is dat kan pas precies. Nanga amoro hiwa Yahawah. En dat na nesa agi Moses na de Israëlieten. Hij is. Ja toch, want Moses, amori wa betekent Moses, I am that I am. En die Moses go takanga de Israëlieten. Moses no go tak, ik ben die, heeft me gestuurd. Nee, I am that I am. No. Moses go tegen de Israëlieten. He is. Awansa de sing me. Hij is, heeft me gestuurd. Ano, I am of ik ben. Nee, hij is. En dat betekent Yahawah. Sabito in het Hebreeuws. Alright. Dus dat ding. Sabito. Dus dat spirit beweng me of bekot op me voel. Sabito. Chadis kona visi. Alright. Want wel of de Israëlieten die na die bog de hell out. Sabito. Trouwens dusan de schrift de sapsa de do. Daarom ik van Yahawashi betaki. You worship, you know not what. We know what we worship for salvation is of the Jews. Komt ik even snel, koluku. Ik denk aan die book of John. St. John chapter 4. Alright. John chapter 4. Koluku. Kan 22. Alright. It's a book of Johannes. St. John chapter 4 and 22. Ja, Johannes hoofdstuk 4. Vers 22. Arkisa Yahawashi Tagja. It says, ye worship ye know not what. We know what we worship. For salvation is of the Jews. Dus Yahawashi is zo, je hoort dat één. Walo voor de people. Isabita, en ja, maar betak na nga Samaritaanse vrouw, bij de heidense vrouw. Isabita. Wall of the people ti den adi, de aanbegi ma accident sa de aanbegi. Wall of de no sap sa de aanbegi. Ma de go aanbegi sani. Yeshito, de din sani, ma wall of de no sap sa de dini. Yeshito, de na ba ekte fully kennis of a understand voor de sansa de dini. Daarom ik Yahawashi take ook to you worship, ye know not what. We know what we worship. Uno say bribin YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI. Usap sawe aanbegi, usap sawe dini. Which is YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI na ewe dini na dewe dini. You see, we know what we worship, for salvation is of the Jews. Want redding is alleen bestemd voor de Joden en de Jews naar de Israëlieten, de Joden. Je ziet toch? Yahawashi schreef het takenja. Redding is alleen bestemd voor de Joden. For salvation is of the Jews. In the NLT it says, you Samaritans know very little about the one you worship, while we Jews know all about him. For salvation comes through the Jews. Dus, walo people tiden na de ambegi sani, de din walo sot sani, trowe watragi anabegi mamai sanga walo sot aisa disit dat is so. Walo of de begi of worship walo sot afkodri sa. De aksi de FD aba echt true understanding voor de sansa de dini. Isabito trouw of de no saba origine voor de sansa de dini srifi. Maar de dini, de gomi na nga model voor de voorouders of weet ik veel. De beetje smaf de wat na dat data kito. De beetje smaf mi leer mi dus maar bi volg hem. Sabito. Je zie.
Maar we follow gaan model. Want na de bijis maar unu lipsan gi unu na baka. En maar we tek leri en is op toch gomoro fara. Je ziet? Nanga sa de bijis maar fu unu lip gi unu na baka. Maar we go moro fara nangeng. Is op toch? Alright. Maar unu like the bribi wa usap sa unu e begi ambegi usap suma we worship. Sabito, we worship Almighty true power of heaven and earth. De enige almachtige Yahawah in de naam van zijn geliefde zoon Yahawashi. In de naam van de Heilige Geest Bahasham Yahawashi. Sabito. You see though? Alright. All of the Israelites bugged the hell out. They are destroyed, man. Not knowing, a lot of them are not knowing what the hell is going on. You see though? Maar often, maar warrant of this is how we close it out. Lord's will, a video is a lesson. This been an edifying lesson. Give the open gekozen as a watchman. Once again, I want to give all praises and the highest honor and all glory unto Abanawa, Allah Hayanawa. YAHAWAH BAHASHAM YAHAWASHI BAHASHAM Yahawashi Shalabat. So there I want to say Shalom, Shalom, Shalom. And I bad babal Shalom.